toegestane tijd. Het resultaat voor Jarno van Erp met het paard El Capone. Zo, we gaan naar een Limburgse Amazone. We gaan kijken naar Simone Schmitz uit het Limburgse Zwommen. Aan de start nu met het paard Crown S. En dat is een afstammeling van de hengst Corben Z. Mooi resultaat op de regio-kampioenschappen in Limburg. Mooie 6e plaats daar gehaald. En daarmee gekwalificeerd voor deze wedstrijd. Ja, super. Mooie rit, foutloos. En binnen de tijd, wat heet 64/90 en daarmee de 4e deelnemer aan de barrage. Dames en heren, geef ze nog een applaus mee. Deze Simone Schmitz.